Ik sta hier vandaag bij boerderij Wolfslaar in Breda. Er wordt een workshop gegeven. We zien allemaal mensen druk aan het snijden. Wat voor workshop wordt er gegeven? Er wordt een workshop fermenteren, zuurkool maken gegeven. En de basiscursus waarbij ze leren gewoon de simpele zuurkool te maken. En wat is uw eigen achtergrond? Bent u kok of hoe komt u in aanraking met die zuurkool, de passie voor zuurkool? Ja, ik ben geen kok, ik hou wel van lekker eten en mijn passie met zuurkool maken of met fermenteren is gekomen van ik heb zelf een moestuin en om de spullen te kunnen bewaren en ik wil dat niet in de vriezer doen en ik hou van om het op een andere manier te gaan proberen door te fermenteren of in zuur te zetten of jam van te maken, vandaar. Kijk, deze structuur is eigenlijk het mooiste zo, als je dit van dit soort reepjes hebt allemaal. Even goed er doorheen mengen. Wat kun je allemaal fermenteren? Want volgens mij kun je meer dingen fermenteren dan zuurkool alleen. Waar moeten we aan denken? Ja, fermenteren kun je met alle groenten doen. Het vis, vlees, fruit, alles kun je fermenteren in principe. Ook melk, daar hebben ze kaas van gemaakt. Eigenlijk kan alles. En vandaag is het dus zuurkool fermenteren. Hoe lang duurt dat proces, dat je echt goede eetbare zuurkool hebt? Nou, vanaf het moment dat het gemaakt is, ongeveer 6 weken. Dan heb je de goede zuurkool. Maar in Oostenrijk bewaren ze zuurkool ook wel meer dan een jaar om hem heel sterk te krijgen. Zie je dat als je dat gewoon langzaam doet, gewoon langzaam naar beneden drukken. En voor wie is deze workshop bedoeld? Nou, de workshop is in ieder geval bedoeld voor iedereen die geïnteresseerd is om met zijn groente iets anders te doen. En dat kan groente zijn die je in de winkel koopt of groente die je zelf kweekt. Dat maakt niet, in principe niet uit. Maar het is voor iedereen bedoeld. Komijn en dit is... En een paar lauwe. Dit is venkelzaad. Venkelzaad. Kun je er ook een paar in doen? Dat is ook wel lekker misschien. Ja. Als je een beetje opschrijft wat je erin gedaan hebt, dan weet je dat voor je straks voor jezelf. Ik zit hier bij een deelnemer van de workshop. Hoe vond u het? Ik vond het echt heel leuk, heel leerzaam. En ik ga het zeker thuis ook uitproberen om zelf zuurkool te maken. En had je al eens een keer zo'n workshop gevolgd of is het echt de eerste keer dat je dit doet? Het is de allereerste keer en ik moet zeggen het heel, heel leerzaam. Ik heb heel veel dingen, nieuwe dingen geleerd eigenlijk. Eet je zelf ook al biologisch of maak je zelf al wel eens op deze manier je voedsel of haal je alles uit de zakjes nog? Nee, ik hou wel van biologisch eten en zo gezond mogelijk. En ja, daarom is dit ook eigenlijk wel een goed idee om inderdaad ook jezelf je zuurkool te maken. Dus een mooie aanzet is dit om voortaan je zuurkool te gaan maken? Ja, ik ga het voortaan doen. Ik zal het zeker vaker doen. Oké, dankjewel.